ik bij meneer Ebens en die zegt dat hij zijn keuken, achterwand, helemaal zelf geschilderd heeft. Nou, dat geloven wij. En het ziet er prachtig uit. Ja, het was een heel werk om dat te schilderen. Ja, dat geloof dus, ik. En hoe bent u daar? Was dat gewoon een idee? Of? Ja, het was gewoon een idee. Of, en uw vrouw vond het ook goed? Uw vrouw vond het prima. Er heeft eerst een zegen zien gaan. We hebben de keuken verbouwd. En, ja. Dat was toen beschadigd. Oh, zijn we. En toen heb ik dit ervan gemaakt. In plaats van dus, tegen te kopen we de gamma en we zelf aan de slag. Ja, leuk. Ja, maar leuk. Ik vind het heel leuk bedacht een hoor. Paneel van 2,40 meter bij 60. Ja. Ah, ja. Leuk. Heb het bij hand gemonteerd. Ja. Dus u maakt ook koeien? Ja. Nou, deze heeft ook in Monnikendam op de expositie gehad. Oh, daar waren we toen niet geweest. Nee, daar waren we niet geweest. Lola en Paula, die hebben die hier. Ja. Deze ook wel gezien. Ja, leuk. Ja. En de poes is uw poes geweest? Nee, die is van mijn dochter. Oh, van zoon. Ja, grappig. Ja. Wat een precisie zeg. Ja, klopt. Het net foto's. En hoe bent u zo goed geworden hierin? Nou, ik volg een driejarige opleiding bij de Academie Art Partout. Dus de academie nu 2 jaar achter de rug. En ja, een paar resultaten van de cursus die staan daar. Okay. Maar ik maak nu ook eigen werk gewoon met die methode. Maar u bent toch, maar ik weet niet hoe oud u bent, maar u bent pas laat begonnen met schilderen dan? Ja, dat klopt. Ja. Okay. Nee, ik ben nu 70, maar ik ben een jaar of 10 geleden begonnen. Maar, 10? Ja. Maar na mijn pensioen. En toen bent u later en dacht u, nou, ik vind het zo leuk, ik ga echt nog, ik wil ik beter kan worden. Een opleiding volgen. Ja. Ja. Wat goed, hè? Ja. En zie je, zo kan je op je latere leeftijd nog best wel heel mooie dingen maken. Zeker. Ja. Oh ja. Zijn dat anemonen? Het zijn anemonen, ja. Oké. Okay. Dit ook zo echt. Deze is nog een beetje nat, hoor. Nou, ik zit er niet aan, hoor. Nee, dat doe ik niet. Nee. En die fles, daar houdt u ook van drinken? Nou, ik weet niet of het een drank is. Maar, Nou, dit kan je dus allemaal schilderen blijkbaar. Als je op cursus gaat. Nou, je kan alles schilderen natuurlijk. Ja, ja dat is super wel. Dit is acrylverf, de rest is allemaal olieverf. En is dat met koker, is dat makkelijk weg te halen dan ook? Ja, dat is ook. Ja, dat is ook. Ja, dat is ook.